De eerste brief aan Timóteüs. Haadstik 1. Van Paulus, apostel van Christus Jezus, in opdracht van God, uw verlosser, en van Jezus Christus, uw hope. Aan Timóteüs, mijn echte zoon in het leauwen. Genede, barmhartigheid en vrede, mij die doen worden van God de Heit en van Jezus Christus, uw Heer. Ik kom nog eens op wat ik die vregen had, doet ik naar Macedonië reisge. Blijf in Efeze om gewoon mensen te verbieden dat ze wat oors leren als wie, en dat ze haar ophouden met fabels en stamlisten zonder een, want die leiden jeder ta strijderaasjes als dat ze de gemeente opbrengen in het leauwen zat God tot wil. Het doel van wat God opleidt is leefde uit een zuiver herte, een goed gewisse en een oprecht leeuwen. Gewoon binnen daarvan afwijkt en hebben haar aanjoen met praat van niet. Ze willen wetlearaars wezen, maar ze begrijpen zelfs net eens wat ze zeggen en wat ze zelf wis oer praten. De wet is goed, daar binnen wie het wel oer eens, maar dan moet er echt broekt worden, zat het jet. Der moet omtocht worden dat de wet er net is voor de rechtvaardigen, maar voor wettelezen en rebellen, voor goddelezen en zoenders, voor onhilligen en schijnders van het hillige, heite en memmenmatners, voor deerslagers, voor gorrejagers, jonge schijnders, meesgehandlers, legeners, zwadders van falske eden, of voor haar die wat oorsdoggen dat geen zoene leer ingeet. Daar binnen wie wist van, neffens het blied boodschap dat spreekt van de heerlijkheid van de zielige God en dat mij tabetrouwd is. Christus Jezus, uw Heer, ben ik dankbaar. Hij had mij kracht doen, betrouwen in mij stelt en mij bij hem in dienst genomen. Al heb ik hem eertijds lasteren en al heb ik een vervolger en een vreden hond west. Maar mij mocht barmhartigheid barren, omdat ik onleeuwig als ik weer net wist wat ik deed. Ja, de genede van uw Heer is mij in oorvloed joen, en daarmee leeuwen en leefde in een gemeenschap met Christus Jezus. Dit is een Wurd en volslijn onnemelijk. Christus Jezus is in de wereld komen om zonders te behouden, en daar ben ik de grootste van. Maar daarom krijgt mocht mijn barmhartigheid barren dat Christus Jezus in mij als eerste zijn heel langmoedigen schijn laten zien. Ik moest eens een voorbeeld worden voor haren die in de toekomst in hem leeuwen zonen en zadwaande eeuwig leven winnen. Aan de koning van de eeuwen, de onvergankelijke, onschendbare, enigste God, mij ere en glorie wezen in alle eeuwigheid. Amen. Deze opdracht betrouw ik die tot Timóteüs, mijn jongen, neffens de profetenwoorden die ter jeder oer die uitsprutsen binnen. Strijd met die type de grote strijd. Wapenen met leeuwen en een goed gewisse. Gewoon hebben dat goede gewisse oerboord smieten en daardoor skipbrek lid in het leeuwen. Onder oren Hymenaeus en Alexander, die ik aan Satan oorjoen heb, dat ze het lasterjen al leren mij. Haadstik 2. Allereerst vermaan je ik die dan om smekings, gebedens, voorbeden en dankzeggingen te doen voor alle mensen. Voor vasten en alle jaren die een hege positie hebben, dat wij een stil en rustig leven hebben met in klare godsfreze en eerberens. Dat is goed en onnemelijk bij God, uw verlosser, die wil dat alle mensen behouden worden en ter kennisse van de waarheid komen. Want er is maar één God en ek maar één middelaar tussen God en mensen, de mensen Christus Jezus, die hemzelf als losprijs voor alle jaren joen had, doet het te tijd weer, had er het bewijs leveren dat God het tegen mij de mensen meent.
Ik ben aangesteld als boodschapper en apostel daarvan. Ik spreek de waarheid. Ik legen je net om de heidenvolken te onderrichten in het wiere leauwen. Ik wil dus dat bij het bidden de maalje overal de handen in zuiverens opheefje, vrij van grimme en roesje. Al ik zo wil ik dat de vrouwje haar beskieren en inbannig mij een waardige klaaiing sieren en net mij hier frisselderij, goud, perels of dure kleen, maar liek als het vrouwje voert die ervoor uitkomen dat ze God zien willen, mij goede dieren. Een vrouw moet stil te harkje en haar in alle onderdienigens onderrichtje litten. Maar ik jou haar geen vrij om onderricht te gaan of om haar voor de man oorhielde te litten. Ze moet haar maar stilhouden. Want Adam is eerst makke, doe Eva. En Adam had hem net misleiden litten, maar het weer de vrouw die haar verleden liet en zat te zonde vervoel. Maar ze zal behouden worden mij ben te krijgen als ze in bonnigens vasthoudt aan leeuwen, leefde en Hâlding. Haadstik 3. Dit is een Wurd. Als een erom stikt om voorman van de gemeente te worden, dan begeert er een treffelijke taak. Nou moet een voorman een wezen dat niet op de sissen valt. Die hem bij een vrouw houdt, sober, evenredig, eerbaar, gastvrij, bekwaam om onderjocht te gaan. Geen drinker, geen vjochtersbaas, maar inschikkelijk, vreedzaam en net voel op jild. Hij moet zijn eigen huis goed besturen en zijn ben onder de tucht houden met alle eerbarens. Als een zijn eigen huishouding net weet te besturen, hoe zal er voor Gods gemeente zorgen kennen? Hij moet geen man wezen die nog maar krek bekeerd is. Hij mocht er eens grutsk worden en in de duivel zijn oordeel vallen. Hij moet ek goed aanschreeuwen staan bij de boetenwacht. Oors wordt er op een kweername brocht en rekt er in een stroep van de duivel. Krijgt zo moet de diakens eerbaar wezen, net met twee moelen spreken, net slaan met wien of op schandelijke winst uit. Ze moeten de ferburgenheit van het leauwen vasthouden met een zuiver gewisse. Zij moeten eerst ek hefke worden. Daarmee kunnen ze, als er geen klachten binnen, haar dienst waarnemen. Krijgt ze moeten haar vrouwje eerbaar wezen, geen lastertongen, sober in alles betrouwd. Diakens moeten haar bij één vrouw houden, haar eigen ben en huis goed besturen. Want dit haar werk als diaken goed dien hebben, bezorg je haar zelfs een eervolle positie en grote vrijmoedigens bij het spreken over het leauwen in Christus Jezus. Ik schreeuw die dat maar, al hoop je ik mij gauwens bij die te komen. Maar mocht ik langer wij blijven, dan wist u hoe men je houden en dragen moet in het huis van God. Dat is de kerke van de levende God, bolwerk en grondslag van de waarheid. Ja, zonder mis, grut is de ferburgenheit van de godsfreze. Hij is verschijnd als menske, in het gelijk stelt troch de geest, is sjoen troch de engelen, verkundige onder de heidenvolken, leeuwt in de wraad en opnomen in heerlijkheid. Haadstik 4. Maar de geest zijt mij klam dat er in lettertijden gewoon meisken van het leeuwen afvallen zullen, om ze haar aanjouwen met dwaalgeesten en duivelskreleringen, troch de schijnhilligens van legensprekers die in haar gewisse het braanmerk dragen. Ze verbieden het trouwen en het eten van spijzen die God doch schepen had, dat ze met dankzegging broekt worden zullen troch meisken die het leeuwen en de waarheid kennen leerd hebben. Want alles wat God schepen had is goed en er is niet van te versmieten als men het maar met dankzegging aanneemt. Want het wordt heilige troch het woord van God en het gebed. Als du dat aan de broden verhaatst, dan bist du een goede feind van Christus Jezus.
een foar te worden van het leauwen en van de goede leare, daar sto die bij ons letten hast, eten en drinken binnen. Maar versmiet de onhillige oude wiewe fabels. Oefen je die zelfs erin om from te libben. Want het inbinnen van het lichaamsverlet had net zo volle nut, maar de voordelen van de godsfreze komt geen eind van. Want daar leidt de belofte in van libben, van het tsjin lieke goed als het toekomstige. Dat is een wier Wurd en volslijn onnemelijk. Want dat is het doel van uw bodgen en strijden, om wie uw hopen zet hebben op een libbende God, die een verlosser is van alle mensen, benamen van haar die leauwen. Dat moest u haar inskerpje en leren. Geen een mij op die delschen omdat u nog zo jong bent, maar wees een voorbeeld voor haar die leauwen, in die wudden, die houden en dragen, in leefde, leeuwen en voegsemens. Want ik zelfs kom, moest u die al on uitlezen op het voorlezen van de schrift, op het vermannen en het onderjochtjen. Let de genede jefte die in die is net verwudde. Die hast toch een profetenwet kriegen, wils de aarden meien waar die de handen oplijnen. Doe mas die dingen goed nageen en daarin lib je, dan zal het allemaal opvallen hoe sto onwenst. Steen nooit van dien houden en dragen en van wat sto de meesken leerst. Houd dat bij de vast. Als du dat dochst, zulst du die zelfs en lieke goed hardiet naar die hartje behouden. Haadstik 5. Val net uit een man op jaren, maar verman je hem als wie het jem heit. Verman je jonge mannen als wie net dien broren. Oudere vrouwen als memmen, jongere als zusters in alle voegsemens. Onderhoud de widowen die liek me alleen in de vraag stenen. Maar had een widow ben of bens ben, liet die dan al de rest leren om binnen leefde aan haar eigen familie te betonen en zo haar mem en beppe te vergoedjen, wat ze van haar kriegen hebben, want zo mij God het leien. Die nou wierlijk een widow is en liet me alleen oorblijven, die had haar hopen op God zet en had bij nacht en bij dag aan mij smeken en bidden. Maar die weelderig libbet is bij het libben al daar. Ik dat moet sto haar een inskerpje, dat er zo niet op haar te sissen wezen mij. Als een liek was geen nooit stiert van zijn eigen familie en net eens van zijn eigen huisgenoten, die had het leeuwen eraan joen en is minder als een die het net leeuwt. Een vrouw mij als widow op een list zet worden als ze net onder de 60 is, aan een man trouwwest had en bekend stiert om haar goede dieren, als ze ben grootbracht had, gastvrijheid bewiest, mij christenen de voeten wasken, meesken in zwierigheden helpen, haar op alle goed werk uitleen had. Maar zet jongere widowen net op een list, want als haar natuurlijke begeerten haar van deze tjenst aan Christus aanloeken, willen ze weer trouwen. Dan maakt ze haar schuldig, omdat ze haar eerdere beloften van trouw brutsen hebben. Tegelijk wennen ze er echt om loyaledig te wezen met de huizen bij langs te gaan. Ja, net alleen binnen ze loyaledig, maar ze rab je ek, rijg je overal in om en praten over dingen die geen pas jouwen. Ik wil daarom dat de jongeren weer trouwen, ben krijgen, de huishouding besturen en zo de tjenstanders geen kans jouwen om us min te meidjen. Want gewoon binnen al van het goede paard adwaalt achter de Satan aan. Als een vrouw die het leeuwt widowen op een nood had, moet ze daarvoor zorgen en moet de gemeente daar net mee belasten worden. Die kan dan voor de echte widowen zorgen. De oudsten die goede leiding jouwen, moeten dubbel belenen worden. Benamen die haar werk doen met preken en onderjocht. Want de schrift zegt, du zulst een okse als er tesket de bek net dicht binnen en de arbeider komt zijn leen te.
Een aanklacht tsjin een earste mast u net aannemen of er moeten 2 of 3 getuigen bijwest hebben. Bestraf de oudsten die zondige in het bijwijzen van alle keren, dat ek de oren der een afskrik van krijgen. Ik bezwaar die voor God en Christus Jezus en de uitkeersen engels, had die aan die opdracht, zonder vooroordeel en zonder een vat te loeken. Wees net te hastig mij de handen op te lezen, en wees net handiedig aan oormans zonden. Had die zelfs rein. Drink net langer klerebare wetter, maar broek er wat wien bij, voor die magen, omdat du gaurus net goed bist. Van gewoon meisken binnen de zonden zo duidelijk dat ze gerne voor haar op naar de rechtbank. Bij oren komen ze achternij. Krijgt ze binnen de goede dieren duidelijk en dat het oors mij stiert, die kennen op de deur doch net verburgen bloeien. Haadstik 6. Alle keren die slaaf binnen, moeten haar masters alle ere te dragen. Oors komen God en wat wie leren op een kweername te lezen. Slaven van christenmasters moeten die net liets achtje, met ze denken het binnen om eens ek maar broren. Krijgt oors om, moeten ze haar nameste trouwer tjenje om het leauwen en beminden binnen, die het haar uitlezen op goed dwaan. Zo moet du onderjochtje en vermoeien. Wat oors leert als wie en hem net hard aan de zoene worden van uw Heer Jezus Christus en aan wat de wiere godsfreze us leert, die is grutsk, al wit er niet, maar hij had een ziekelijke nacht aan uitpluzerij en strijderaasje. En daar komen oergunst, roosje, laster en ergdenken uit voort. En kreeuwerijen zonder ein, van meisken die net goed met de holle binnen en de wierheid kwijtrekken binnen. Ze menen dat de godsfreze een ding is om geld mee te verdienen. Wis, de godsfreze jouwt grote winst, want men is dan tevreden met wat men had. Want wie hebben niet meenomen doet wie op een raad komen en wie kunnen er als wie eruit gaan ek niet uit meenemen. Maar als we eten en kleen hebben, moet us dat genoeg wezen. Maar die rijk worden willen, rijdt je in gevaar van zonde en in een stroep en in gans dwaze en skeerlijke begeerten, die de meesten verzinken laten in verdeer en ondergang. Want de wortel van alle kwee is de jildzucht. Gewoon zette haar daar zo op, dat ze binnen al van het leeuwen afdwaalt. Wat had ze haar zelfs daar een pine en vertriet mij aandien. Do, likwijls, man van God, moet die dingen maaien, maar strip je naar geruchtigheid, godsfreze, leauwen, leefde, uithouden en zelfmoedigens. Waar die in een goede strijd van het leeuwen, griep het eeuwige leven. Daar bestond haar roppen en hast u de goede belijdenis voor alleen in het bijwijzen van gans getuigen. Ik jet die voor God, die het aan alles het leven jouwt, en voor Christus Jezus, die het voor Pontius Pilatus getuigenis alleen had van de goede belijdenis, had die opdracht zuiver en onbesprutsen aan uw Heer Jezus Christus verschijnt. Hem zal God us op zijn tijd zien laten, hij, de zillige, de enigste heersker, de heegste koning en de machtigste Heer, die het alleen de onsterfelijkheid bezit en in ontoegankelijk licht wennet. Geen meeske had hem zien, noch ken hem zien. Hem mij ere en eeuwige macht wezen. Amen. 16 meisken die rijk binnen in het zindwurdige verraad, dat ze net grutsk wezen moeten en haar hopen net zetten moeten op een onwisse rykdom, maar op God, die us alles in oervloed jouwt om daarvan te genieten. Zes haar dat ze goed dwaan moeten, rijk wezen in goede dieren, goede jouwsk wezen en rij om mijn oren te patsen. Zadwaande zullen ze een schot achteruit lezen als een goed fonds voor de toekomst, om het wiere leven te winnen.
Timóteüs, bewaar je wat die tabetrouwd is. Keer die af van het goddeleze praat van niet en de haspelderijen van de sabere kennissen. Gewoon die daarmee voortrennen, binnen al van het leauwen aardwaald. De genede wees mij jemme.